Districtscommissaris Wennis Vijfhoven van Paramaribo-Zuid heeft op woensdag 18 februari 2026 het startsein gegeven voor de grofvuilophalactie in Flora Bay. Deze actie is onderdeel van het plan van het ministerie van Regionale Ontwikkeling om de woonomstandigheden in Paramaribo-Zuid te verbeteren. Ja, dit hebben we gepland. Sedert mijn aantreden hadden we gemeend de rivierresorten die onder Paramaribo-Zuid vallen, namelijk Beekhuizen, Livorno, Latour en Pontbuiten schoon te maken. Waarom schoonmaken? Na aanhoudende klachten vanuit die samenleving hebben we gezegd we gaan een plan maken. Maar terwijl we bezig waren met onze plan, kwam dat van chikungunya. Dus dat zijn we samen met Volksgezondheid. Volksgezondheid vroeg aan het commissariaat ter ondersteuning dat zij dan grofvuil zullen ophalen om de broedplaatsen van die chikungunya op te schonen. Dus dan waren we in Marowijnen een project gestart. Maar er is gezegd vanuit de samenleving aan de RR-leden en aan de resortleiders van de bestuurskantoren dat niet iedereen het nieuws had gehoord. Dus wat hebben wij gedaan dan? In onze plan hebben we gezegd, we gaan dan weer Marowijnen project aandoen. Geheel Beekhuizen, maar weer Marowijnen project. We zullen daar starten omdat we reeds waren begonnen samen met Volksgezondheid en Openbaar Groen. Hebben we gezegd, we starten, we doen Flora B aan, eerste blok. We gaan dan grofvuil ophalen, maar niet alleen grofvuil. We zullen dan ook de lozingen schoonmaken. Met kolkenzuigers zullen ook aanwezig zijn om waar de verstoppingen zijn, om die schoon te maken. En maaien van bermen. Dus we gaan nu even een helpende hand bieden aan die samenleving, maar tegelijkertijd die informatie geven aan de samenleving dat zij hun eigen omgeving moeten schoonhouden. Dus van deze plaats wil ik gebruik maken, vraag ik u als ik gebruik kan maken van de gelegenheid om die samenleving op te roepen dat vandaag doen we het, we helpen, maar dat ze wel hun eigen verantwoordelijkheid moeten nemen om hun omgeving schoon te houden. Wat we zullen doen is, nogmaals, we gaan het grofvuil ophalen. We gaan in alle resorten dat doen, maar ze moeten wel de media volgen wanneer hun gebied aan de beurt is. Nu doen we Marowijnen project en Flora B. En dan mogen vrijdag de mensen van de omgeving Surinamestraat, vanuit de Koesewijnenstraat richting Abrabroki, mogen die mensen vanaf vrijdag hun vuil op straat zetten. En dan komen we ook die kant op. Wanneer Saron en Beekhuizen aan de beurt zullen zijn, zullen we het ook melden. Dus we komen eraan. Houdt u zich aan de regels. We gaan u voor deze keer helpen. Maar helpt u ons ook om uw omgeving schoon te houden. Dat is dan tegelijkertijd ook mijn boodschap aan die samenleving. Alles hebben we in overeenstemming met het ministerie gedaan. Ik heb mijn plan gepresenteerd aan de minister. Ik heb hem voorgehouden wat ik wil gaan doen. En hij heeft mij zijn goedkeuring gegeven. En hebben we gezegd, oké, dan shooten we. En vandaar dat we vandaag zijn gestart. Aan de buurtbewoners in mijn situatie kan ik zeggen, de resortleiders van de verschillende resorten die onder mij vallen, die doen al hun deel door, wanneer ze in het veld zijn, de boodschap over te brengen. Want ze gaan naar de mensen toe en daarna met voorlichting, OWRO geeft ook voorlichting, maar we zullen dat gaan opvoeren vanuit onze eigen kanalen. Wij hebben een BIC Paramaribo Zuid page op Facebook en daar gaan we die voorlichting blijven geven aan die samenleving. Ik hoor ook, Volksgezondheid geeft ook genoeg voorlichting. Dus ik wil de mensen vragen, voorlichting is nooit genoeg. Maar het is er al, maar we zullen dan verder blijven praten, de samenleving blijven scholen en helpen die informatie te verschaffen, zodat ze zich aan de regels kunnen houden om hunzelf gezond te houden. Ja, laten we zeggen, die voorlichting moet blijven gegeven worden. En OWRO doet hun deel. Vanuit het commissariaat hebben we ook onderhoudsmedewerkers die hun deel ook doen. Maar al met al gaan wij blijven helpen, schoonmaken of het werk doen waarvoor we er zijn. Moet die samenleving ook daar zijn om die ondersteuning te bieden. De voorbereidingen zijn zo gestart. We hebben
Eigenlijk, laten we zeggen, we hebben klachten binnen gehad van de bewoners, buurtbewoners. Want ik ben resortleider van het resort Beekhuizen. En daar hebben we 5 weken. Beekhuizen, Saron, Flora B, Marowijnen project en Abrabroki. Dus alle klachten zijn binnengekomen. Er is een hoorzitting gehouden op 5 februari jongsleden. En naar aanleiding van de hoorzitting hebben we daar ook enkele problemen kunnen aankaarten. Dat alles is in een plan opgesteld geworden, doorgestuurd geworden naar de DC van het commissariaat Zuid. Tezamen met de RR-leden en de bestuursambtenaren is het plan opgemaakt, bewerkt, nagekeken. En er is de werking van gemaakt om de problemen zo een beetje te kunnen oplossen. Zoals het onderlopen van de wegen, grof vuil, noem maar op. Problemen, want chikungunya heerst. Dus ja, alle plekken waar er water zit, er wordt opgeruimd. De resorten worden gewoon schoongemaakt. Eigenlijk moet men ook aan zijn eigen buurt werken. Als iedereen een beetje een steuntje bijdraagt om het een beetje op te ruimen, onderling, all hands on deck, dan gaat het wel lukken, dan wordt het onderhouden. De problemen worden opgelost, maar dan moet men ook een beetje aan zijn eigen omgeving werken. Ja, samen toch. We moeten het samen doen, de bewoners en het bestuur.